beste kijkertjes van me. Ik heb een fantastische rode wijn voor u mee. Je gaat zeggen, ja maar Ronald, dat zeg je elke keer dat het lekker is. Ah, wel. En het is nogthans zo. Ik ga u weer overtuigen van de schitterende kwaliteit van wat ik voor u heb meegebracht. We zitten in het noorden van Italië. Misschien een iets of wat minder bekende regio, namelijk Trentino. Trentino die samen met Alto Adige eigenlijk één grote regio vormt. En Trentino is dus de onderste van de twee subregio's. Voor vele wijnliefhebbers zo een beetje een zwarte vlek, merk ik. Als je spreekt over Italië, Piemonte kent iedereen, Lombardije kent iedereen en Trentino, on s'en fout. Wel, volledig onterecht. We zitten hier bij het domein San Leonardo. En San Leonardo wordt echt aanzien, je mocht alle boeken erop naslaan, als een van de topdomeinen van Trentino. En waarom zijn ze zo fantastisch? Niet alleen omdat ze goed zijn uiteraard, maar omdat zij vrij vernieuwend zijn geweest qua druiven. Zij zijn diegenen geweest die geloofd hebben in de Franse druiven als Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc en Merlot. Dus de heilige drievuldigheid uit Frankrijk. En zij blinken daar echt in uit. De wijn die ik mee heb, heeft die druiven. De Terre di San Leonardo is de instapwijn, om zo te zeggen, van het domein. De eerste van 3 cuvées die zij maken. En dat is dus een blend van Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, met ook Merlot aan toegevoegd. Het is de Terre 2008. Heel mooie kleur. Mooi fonkelend rood. Mooi robijnrood. Heel vlezige neus. Valt direct op. Sappige bessen in de neus. Een heel aangename kruidigheid. En echt zo de kruidigheid, de typische kruidigheid van Cabernet. Daar moet je het gaan zoeken. Cassis. Ook wat rood fruit, lichtjes framboos komt erdoor. En voornamelijk lekker sappige, niet overrijpe, sappige, rijpe bessen. Dezelfde sappigheid komt in de mond terug. Die bessen, het kruidige, een klein beetje eik, maar totaal niet overdreven. Het is echt het fruit dat domineert en het kruidige. Voor mij is het eigenlijk echt een Italiaanse versie van een Bordeauxwijn, maar dan nog veel sappiger. Een hele lekkere vlotte wijn, 13,5 euro. Absoluut zijn geld waard, niet overdreven als rode instapwijn. Voor diegenen die een gemakkelijk drinkende, soepele wijn hebben, voornamelijk op het bessenfruit gericht, maar echt met karakter, niet plomp, niet overrijp, mooie zuren, zonder te veel eikdominantie, dan is dat uw ding. Als mijn vrouw mij niet tegenhoudt, zou ik het zelf gewoon leeg drinken, zo simpel is het. Geniet ervan bij uw lekkere pasta's of stuk vlees. De 2008 Terre van San Leonardo. Salute!